Deze. Dat weet niet blauw, ja. Moet jij even verstand maken, dus vlek ze wel uit. Ik kom er weer uit. Ja, en dan tel je even. En dan loop je gewoon rond. Ja, de eerste woord van neem zo. De identiteit van de school, de C. Dat scheelt wel een punt. Twee. Kom ik je nou aan? Dat is niet gezegd, dus ik heb ze eruit gestuurd. Moeten wij het zoeken? En die gaat al heel vrij. Nou, je recht. Kom maar. Wie heb ik nooit deze draak uitgekregen? Oh, nou, wie wil de vader? Ik vind het voor. Oh, je bent skarrend. Oh, ja, maar zit je hier goed? Heb je iemand uit? Het is de eerste vraag. Nu maakt het je. Wie? Dat is nou wel. Ja, kijk. Nou, weet je? Ja, toch? Erop uit. Nee, dank je. Niet zoveel troep maken hoor. Nou, ik heb even gebeld naar de Beukelaar, dat is een verzorgingstehuis. En die directeur die was in bespreking, hij zei als we nou om 11:15, wij doen natuurlijk even eerder, om 10:11, daar bij de Vlaswiek zijn. Hij zei dan houden we even een uitdeelpartij van een paar rolstoelen, van die pootstoelen weet je wel. En wat kleding dus. Maar dan zullen we wel in vrij hoog tempo, zullen we hier naartoe moeten om weer klaar te maken. Want halfmaal moet klaar wezen. Hij had dat gisteren in de gebeld. Ja, ik weet die opdracht hebben we pas gekregen. Maar wel af en toe erombrengen. jongens, het is dus wel zo, wij moeten wel, we stemmen daarmee in dat we het ook weer terugbrengen, hè? Akkoord. Heel lang. Ja, we moeten voorzichtig met het product, we moeten daar om 10:11 zijn.
En nou, dan heeft hij wel wat kleding, wat hoe noemen we dat? Kostuums? Nee, van die uniformen. En nou, die kunnen we proberen. Wie drinkt hier drinken, dat is akkoord, dat moet wel even overuiten. Zo, dat maakt net eens mee. Dat is nu gefloten. Zo, mooi snel. Nee, dan moet je er wel aan denken hoor, niet te veel, niet te veel. Jeetje. Lekker, jongen, houden we het gewoon uit. Dus jullie gaan de boel even schilderen? Ja. Ja, zet er even een grote werkplaats klaar. Dat lukt, hè? Dus staan ze aan de kant. Van de rij doet wat. Lui is slag. Die tas hier. Maar goed, op de 4 heen staan. De bieren. Mensen wij zijn hier in de Zuid-Afrika. Maar bieren wij dat is het. Het is hier dan seks aan. Ja. Ja, of een muts of zo. Ja, een muts. Ik probeer allemaal een muts op. Hier te doen. Ja, we meestal al klaar. Zie je doen. Ja, dat wil wel. Zeker. Die hele hip. Ja, dit is voor de Harvey. Ach,
nog fitte nacht. Ik wou met haar mee. Hey, doe eens een video. Kijk in de videocamera en zeg smile. Smile. Zeg, zou u dat even willen doen? Kom op, en wat vind je? Wat wil je zo auto? Wie heeft klaar? Meestal strijkt met geheime zijn en alles niet zijn. Oh, dan ga ik bang worden. Ah, ik mag wel een stukje taal. Dit is de microfoon. Ik heb verhit het Tokio. Weet je dan laat? Oké. Zichzelf versieren en ze moeten zichzelf versieren en dan straks versieren. Met één kleur. Je kan nog die dingen mag ik hier maken? Mag ik hier maken? Hier maken? Ah, hoe mag ik even daar nog maken, hè? Goedemorgen.
Oh.
Hey!